Vergeet Chris Rea, Wham en Mariah Carey. Vanaf dit jaar is er nieuwe kerstmuziek van Nederlandse bodem. Bands als Moke, De Staat, Pete Philly en Miss Montreal doken de studio in om nieuwe kerstsongs op te nemen voor het album So This Is Christmas. En ook de Maddicks hebben dat gedaan en zij zijn hier. Heren, welkom. Daniel, hallo. Dankjewel. Jullie zijn een kersthit gaan maken, maar dat was in de zomer, hè? Ja, klopt. Ja, we waren super druk op dat moment. En het was gewoon midden in de zomer nog. En toen werd er gevraagd voor die cd. Hartstikke leuk, maar je zit gewoon, gewoon midden in de zomer. Helemaal niet met je kop in de sneeuw. Sta je er op je slippers? Ja, echt. Maar toch is het gelukt? Het is gelukt. Ja. We hebben wel een beetje de sfeer moeten opzoeken. Even het licht uit, bagages aan en even een beetje... Maar ik begreep dat je helemaal niet zo houdt van al die kerstkrakers, toch? Nee, ik ben niet inderdaad heel erg van de klassieke... Nee? Ik vind het een beetje... Ja, even een beetje om in de sfeer te komen en om jou even te pesten. Kijk even naar zo'n kraker. I'm dreaming of a while. Ja, dit is toch goed? Ja. Dit is eigenlijk hoe het hoort op al die cd's. Natuurlijk. En het hoort eigenlijk ook al bij kerst. Maar ik word hier een beetje misselijk van op een gegeven moment. Okay. Ja. Dus jullie hebben met z'n allen Moke, we hebben ze net genoemd, een hele cd volgespeeld. Ja. Soms covers en sommige eigen nummers. Ja, klopt. Ja, wij zijn voor een eigen nummer gegaan. Ja. Hoewel er echt een paar herreten goede nummers op die cd zijn gekomen van de andere bands. We zijn voor een eigen nummer gegaan. Eigen nummer, oké. Okay. Christmas Alarm heet het. Klopt. Oké, we gaan naar luisteren. The Maddicks. Dankjewel. Lost its charm. The star is gone now. Now it's gone.